komt heel erg professioneel over, vind ik. Zingen jullie allemaal lekker hard mee? Geluk is een eiland hier ver vandaan. En ik wil met jou op een zoektocht gaan. Want ik kijk diep in je ogen. Ja. Ik zie een glitterende schat. Frans heeft al ja. En als zij nu straks ook ja zeggen, dan gaan ze naar boven. Wat hebben we een pret met je gekke kop. En dan draag ik een matrozenmuts en niet veel meer. Ik weet het niet goed, Gordon. Wat voel je? Wat voel je? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Alleen, druk je niet. Hoe kan het nou? Kom aan, Gordon. Ingeborg. Met mijn liefdeskapitein. Ik mis contact. Ja. Ze kijkt niet naar ons ook. Wat kan er nou mis zijn? Alleen. Ik zou daar nooit zo'n rokje Nee, nee. aantrekken. Nee. Doek een bikini. Als je nu op 10 zegt, wat zeg je dan? 7? Is dat genoeg? Ga je mee, we varen op de zee. Geef het voordeel van de twijfel, of niet? Met z'n twee. En een hart zal nooit meer stuurloos zijn. Jij goed gezongen. Dat is heel goed. Liefdeskapitein. Met mijn liefdeskapitein. nee, klopt. Oh, nee. Oh, Lisa. Sorry, Lisa. Dankjewel allemaal.